Mensen, een hele goede middag hier vanuit Hontem. Hontem en Hontem-Ruitboorn binnen de laatste deelnemers aan het programma Dogget van het dorp van Omroep Friesland. Maar ze binnen net alleen de laatste, ze ben ik nog eens de liedste dorpen die het mij doen in deze serie. Maar daarover straks even meer. We zullen u eerst even aan hem voorstellen. Mijn naam is Miert Hof. Ik heet Tijgers Heijers. En ik ben Anja Dijkstra. En wij zullen de presentatie voor uw rekening nemen deze week. We gaan kiezen voor het thema krimp. Oftewel, eigenlijk maar we zeggen, geen krimp. Of net tegen. Ja, en dan zal je hem wel denken, waarom geen krimp? Wij hebben in ons dorp Mijnwander, denk ik ongeveer 420 inwoners. En je heerst totaal geen krimp. Men zei wel eens dat in het noordesten van Friesland boven Dokkum, daar weinig net een kop. Noord volgen noord daar, want het broertje van het verenigingsleven. En omdat wij broers van het verenigingsleven, hebben wij proberen om multifunctioneel gebouw hier te krijgen. De tekening ben klaar en nou het geld na, dus het wordt dus nou een oerhit. Wij zullen deze week een beziekje. Om zien te laten werd Peer Lietsedwarpen grut in wijzen kennen. Het is de bedoeling dat wij snel een groot koor van alle deelnemers bij elkaar krijgen. En dat we 2 versjes jongen gaan en die willen we op DVD opnemen om heel te bijna met de Guardian voor het nieuwe multifunctionele centrum. Zo doen wij met z'n allen wat voor dit dorp. Wij hebben in onze uitsturing een paar vaste items zitten. Zoals het talent, het filmpje en een interview in de stoel, oftewel in het zwartje. Het thema Geen Krimp komt steeds weer om in ons programma. Nou genoeg praat, bij Matte los. We beginnen nu naar Minta, die zit met Willem Tilma in het zwartje. Ja, het eerste vaste item van u is het zwartje. En hier bij mij zit Willem Tilma. Hij is voorzitter van Dorpsbelang Hontem en Ruitboorn. Willem, als ik zie die zees van Hontem en Ruitboorn en krimp, wat zei je dan? Er is totaal geen krimp in Hontem en Ruitboorn. Nou zie ik de meesten voortdurend al denken, zei van ja, die Willem, dat is een mooie pipo, die kent dat wel zeggen. Maar kerst dat ik onjaar met een voorbeeld? Ja, we hebben in de laatste 22 jaar dat wij hier in Hontem wonen en we hadden inwoners teld, als we daar nog sjuggen, dan had Hontem nou de laatste 22 jaar nog nooit zo volle inwoners als nou. En kerst ik onjaar hoe dat komt? Wat is nou het geheim van de smid? Nou ja, ik kan zeggen, jongens, sjeur naar de televisie deze week en kom hier altijd del. Want er komt zoveel verenigingsleven, er is zo'n sfeer in dit dorp. Kom del en sjug het. En dat is volgens mij de trekker. En terug al die verenigingen komen dan een heel soort jeugd en jongeren, die komen hier weer terug. Ben je hekken en tuin en die zeggen, wij willen hier leefje en die ben je rijden. Kom, als we dan sjug in het dorp, dan ben er samen wel een 30 jonge gezin die je de laatste 12 jaar zich vestigen hebben. Dus dat is van zo'n dorpje, is dat geweldig. Ja, en ik bedoel, wij zitten hier in Noordoost-Friesland. Dat is toch wel een beetje bekend als een krimpgebied. Ben je nou net bang als dorpsbelang dat toch nog eens een keer in de toekomst hier voor dan zo? Ja, in de kant wel een beetje. Want eigenlijk gaat het om, als we krimp bestrijden willen, wij als mensen, als bewoners, kunnen elkaar heel wat doen. Dat is geen probleem. Maar het gaat erom van wat door bijvoorbeeld de woningbouwcorporatie. Die wil je helemaal niet meer bouwen in dit Lietse dorpjes. Nou, echt de gemeente, wij krijgen de steun voor, wat MFA is, krijgt al neemt. Daar moeten we echt wat financiële stiepen hebben. Maar als we een goed gebouwje krijgen, waar wij dan verder kunnen maken als dorp, dan zeg ik, dan is er geen krimp in hand. Maar je neemt niet al de bouwcoöperatie. Hoe kun je als dwarsbelang daar nou wat onderwan? Want ja, zo'n bouwcoöperatie die gaat zijn eigen gang, stel ik me zo voor. Ja, nou ja, dat hebben wij wij hebben een brief gestuurd naar de woningbouwcoöperatie. En daar hebben we helaas helemaal net een antwoord op gekregen. Dat vinden wij ook al een beetje betreurenswaardig. Dat mensen net eens de moeite nemen om even een briefje terug te sturen. En we hebben ook al voor de 2e keer een brief gestuurd. Dus ja, we zijn druk bezig om het aan je varkens te krijgen. Ja. En dus hartstikke nog een advies voor de dorpen, waar het krimp zich nou op het moment voordoet? Ja, zorg dat er een goed verenigingsleven is. Dat is het belangrijkste. En daar maak je je met elkaar. En dat maakt kennen hier in Hontem. Oké, Willem, we maken de oorronde. Bedankt dat je hier even aanwezig was. Dan geven we nou naar het volgende item. En dat is het talent van de dag. En dat wordt verzorgd door Albert Kupers, Ingrid Brunsting en Nienke Laverman.
Nou zei je Nienke Laverman, is dat nou die bekende zangeres? Nee, wij hebben hier ik een Nienke Laverman in het dorp van je. En ik zou zeggen, aandacht voor deze drie mensen. Wees gries, dan kist o je exporten. Wees gries, dan stierst net boetenspul. Wees gries, dan kist een baltje gooien. Wees gries, dan is nu nooit zo. Warber elke dag, woont elke niet nog mij. Ja, voor elk is wat te doen. Warber elke dag, woont elke niet nog mij. Ja, voor elk is wat te doen. In Griende mag nog heel wat barren. In Griende vielen wij u zoen. In Griende gaan nu te mouwen. In Grien komt alles van de groen. Arbeid elke dag, want elke niet nog mij. Ja, voor elk is wat te doen. Arbeid elke dag, want elke niet nog mij. Ja, voor elk is wat te doen. Een Fries die mij hier heel graag wijnje. Een Fries die krijgt hier weer geen spiet. Een Fries die kiest zijn draaiwel vinden. Een Fries die kiest zijn naaiwel kwiet. Warber elke dag, want elke niet nog mij. Ja, voor elk is wat te doen. Warber elke dag, woont elke niet nog mij. Ja, voor elk is wat te doen. Warber elke dag, woont elke niet nog mij. Ja, voor elk is wat te doen. Warber elke dag, woont elke niet nog mij. Ja, voor elk is wat te doen. Ja, voor elk is wat te doen. Ja, voor elk is wat te doen. In het Hontemleeg, tussen het Geest, de Kei en de Moenen, staat de grootste stoepa van heel Nederland. Ja, iedereen die eerlijk is mag hier komen. Dan net je het 다 러슬란디 고민해서 돈 벌이서 아메리카 그 로스는 tukpa jongeren Europa, België, onderla. Kalaja lapso. Lama zegt in de tijd van de Koude Oorlog was er de dreiging uit het oosten van Rusland en het IJzeren Gordijn en zo. En er waren schuilkelders, en dat heeft hij ook gezien en zo, waar mensen eten op hadden opgeslagen voor de moeilijke tijden die zouden komen. Dus hij dacht, voor de vrede is het beste om een stupa te bouwen. Dat is een traditie in Tibet.
En hij heeft het dus gedaan. Hij is er per dag is hij er 13 tot 14 uur mee bezig geweest. Dus 4 jaar mee bezig geweest. En nou ja, sindsdien, of toen hij ermee bezig was, is ook zeg maar de Berlijnse muur gevallen. En nou is Gorbachev is na aan de macht gekomen. Hè? Dus nu hoort Rusland ook bij Europa en is die dreiging is vervallen. Toen Friesland zat ja de Tjerankade, Zambanakade. Precies, met hem je Demba, Tangbo. Lang hier. En laat maar zeggen, het is een land. De Friese mensen die zijn straight, die zijn recht en ze zeggen eerlijk wat ze denken. Dan Tjerang Data, dan met dan Jesu, televisie ton, Tjerang dan Lobiumchik, toen nog meer impactic tegen. Chulok zei je te, Samno Tangbo, Konong. Jempe ke teng go tong ne chulok zoso. No pa cha ke san no yo mari. Hele te ne chulok zei je te karchen boris. Lama zegt, religie, welke religie dan ook, is altijd gebaseerd op het goed zijn voor anderen. Dus het is niet gebaseerd op anderen te schaden of kwaad te doen. En vandaar dat, zeg maar, dus dat is de juiste manier, ja. Ja. Goeie, mijn naam is Harke Leekstra van bureau Leekstra Krimp en Partners. Ik ben hier op Hontem, in Hontem op verzoek van de Dwarsbelang van Hontem en Hontem Rutboorden. Volgens Dwarsbelang kent deze dwarpmoment geen krimp, maar is in de toekomst natuurlijk wel mogelijk. Het Dwarsbelang had om een krimp in te gaan inzet op het bouw van de MFA. Uw opdracht is om elke dag met een nieuwe maatregel te komen om de krimp in te gaan. Je wordt dus de eerste. Bij me hier staat professor G.J. Inkrimp uit Amsterdam. Professor, welkom. Wat zegt u? Pardon, praat je ook je Fries? Oh, ja, dat wel. Maar ik wie even met mijn gedachten nergens oors, denk ik. Oh, dat kan gebeuren. Maar professor, jou hier een onderzoek doen naar de oorzaak van krimp en het te nemen maatregelen om het te voorkomen. Is dat zo? Het zult wel. Maar nu ik je dags ben, is het misschien wel nieuwsgierig om aan te gaan dat ik onderzoek dien ha naar krimp van de bevolking op het platteland en in de Lietse dorpen. En wat jou dat in dwaan kennen. Ja, dat ik zelf zou correct zijn, ja. Maar professor, kun je bijgelijks een maatregel nemen om hoe we de krimp voorkomen kunnen? Och, jo stel ik al je van die domme vragen. Daar ken ik helemaal niks mee. Het is misschien beter dat ik een voorbeeld jou hoe jou een mogelijke krimp voorkomen kennen. Ja, toch hoor je dat maar, ja. Ah, eindelijk is een antwoord werk wat mij ken. Nou ga ik een lang en intensief onderzoek doen naar het fenomeen krimp en naar de mogelijke oorzaken daarvan. Oh ja. En testen haar uitwezen dat wanneer je de stroom na 8 uur jongens aansluiten, dat je een mogelijke krimp voorkomen kennen. Nou kan ik jou even net meer volgen. Nou, als je na 8 uur jongens de stroom aansluiten, dan moet de meesten onverteerd zitten. Dan wat van de televisie hing je, als van de computer. Begrijp je nou wat ik bedoel? Ja. Nou, en aan jonge mannen ontsteert er een geboortegolf en ga je een mogelijke krimp voorkomen kennen. Nou. En het is echt nog eens dwarsom. En dat is in deze tijd van het hier zeer praktisch. Nou is het mij wel duidelijk. Professor, mag ik jou bedanken voor je inbreng? Is het nul, Dien? Ik ga nog volle meer onderzoek, Dien. Ja, dat zult al je best, maar het is nodig. Meesken, harkers, mag ik je bedanken voor je aandacht en ik zou zeggen, ontmoen. Dat zei Piet Paulus mij altijd al. Kun je net wat oors bedenken? Ja, we moeten morgen maar weer even in Hontem zien. Dank u wel. Mensen, iemand die dagelijks net samen thema geen krimp te maken had, is Albert Kuppers van de Green Commissie. Want zij is toch Albert, het Green krimpt net, wel? Hé, oh, wat? Het Green krimpt net. Nee, het green krimpt net, natuurlijk net. Maar ze zo niet heen zien. Het groeit al jaar. Het is al jaar green. Maar nou even wat anders. Wat just eruit, man?
Je moet de veiligheid in ogenschouw nemen. Hè? De arbo, dat mag je goed voor elkaar hebben. Je moet veilig wezen. Oh jongen, dat dik staan te zeggen, dan maar de mensen je worst geen kennen natuurlijk. Hè? Dus goede uitrusting is belangrijk. Ja, ja. En kist de mensen tussen uitlezen waar de Green Commissie helemaal bezig gaat? Ja, de Green Commissie die is hier met het algemene green van Handem bezig natuurlijk. We hebben wat BM'en, bebossing hier om Handem heen. En daar hebben wij nog en dan eens even wat snoeiwerk. Hè? Dat moet net oergroeien, zou ik maar zeggen. En hoeveel is de tijd stekst er zal in? Eén keer in het jaar, met name MyTeach, dan zitten we de zaak even op te nemen. En dan in samenspraak met Staatsbosbeheer bepalen wij wat er snoeidwerk in en wat er oprondwerk in. En zo houden we alles wat gangbaar, zou ik maar zeggen. Oké. Maar dat ik dat al eens zei, ja, dan ben het toch al een taken die bij de gemeente thuis jaren. Of hadden die misschien wel last van krimp? Ja, de gemeente die krimpt in het algemeen. Je wil natuurlijk, hè. Want als het nou juist van wat je al hier al zo staan gewoon voortgegaan is, aan bjemkes en roosjes en zo, en dat het al hier gas wordt, dat vind ik dan een krimp van uw greenwerk hier in Handem. Maar is het net gewoon een taak van de gemeente? Feitelijk is het een taak van de gemeente en ik vind het jammer dat ze ermee ophouden binnen. En speelt het onderhoud van het Iepenbeer Green Nevertijk een rol in het thema krimp? Nou, volgens mij net. Want het, zoals zei in het begin ik al, het groeit alleen maar. De bomen worden alleen maar groter en daar denken de meesten nou van, nou, ze mogen naar mij wel wat lichter worden. Oh, hartstikke bedankt Albert. Dat je dus even vertellen voor de Green Commissie. Dan gaan we nou even naar Tegeta. Die staat bij de kletsers volgens mij. Ja, ik sta hier nu bij de kerstvereniging. Zat dus hier een hele grote groep, maar voorzitter, hoe gaat het eigenlijk? Heb je met last van kramp? Nee, we hebben geen les van kramp. Dat is wel van mij hoor. Daar al je jeugd in, dus geen les van kramp hebben wij. Dus dat is heel mooi. En hoe gaat het met de oorleden? Heb ik nog een oorleden? Ja, we hebben nog wel een heel paar oorleden, maar ja, die ben je nog even net. Die ben meestal meer aan het werk of die doen het oors. Dus, En de naam de Kletsers, waar komt dat eigenlijk bij? Want ik vind een hele vreemde naam. Ja, het zelf wel een betjutting had, denk ik, maar kerst me daar eigenlijk een antwoord op aan? Nou ja, eerst was er een heel prot ahoort en klets, hè, maar het kerst niet dat het zag. En dan zaten we aan best op die namen kwamen de kletsers. Oké, dan wil ik nog even naar de trainer daar. Doe bent trainer van de Keertsclub. En dan wil ik die eigenlijk even vragen, hoe vaak train je hem in de week? De band trainen we 1 keer in de week. En gaat het nou de winters en zomers, of werd het alleen in de zomer? Alleen in de zomer. Alleen in de zomer. Dan zeg ik, wil ik nog even naar de band daar. Hoe vind je hem dit keertje? Wel leuk. En denk je hem direct wel eens zo na je maas eens een keer op Tjoekeloon, of bij de Freul, of wat ik bedoel, de keertje? Nou ja, net echt. Net echt. Nou, dan wil ik nou eens even mijn oren in praten. En wat denk je ervan? Dus is hier een heel mooi shirtje ook wel. Hoe zo'n tijd al lik je om eens een keer van der Bos als een wassenaar te wijnen, naar de PC te wennen op het Tjoekeloon? Ja, dat leek me best wel leuk. Ja, dat is nog wel een paar jaar trainen, maar dat denk ik. Jawel. Ja, nou, ik vind het geweldig. Het jou net jongens, je moet je best maar even doen. Maar voorzitter, hoe groot is aan bestuur van de keertvereniging? Het bestaat uit zo'n persoon. En is dat alleen een man of zit er ook vrouwen in het bestuur? Nee, er zit ook een paar vrouwen in. Ja, die ben wat voor de oren taken. Hè. Dat is echt wel eens een keer van offelijk. Die bestuurder denk ik eens even van de oren kant natuurlijk. Nou, dan ben ik wel nieuwsgierig wat voor taken het hier dan had. Nou, gewoon door de kantinedienst, secretariaat werken en de website bijhouden en zo. Dus dat is al heel mooi. Dus in de praktijk dan door de vrouw eigenlijk net mee, maar de man die moet eigenlijk op veld waren. Ja, de man die leest het veldkleed, die lotje en de presentreking natuurlijk. En zo. Oh, dat is hartstikke mooi. Dus je doet mijn, want het is een goed team. Ja, het is een heel hartstikke mooi goed team. Dus, Nou jongens, ik wil de kerstvereniging nog hartstikke bedanken voor je meewerking hier in het programma. En jullie televisie zit er nog hard weer op. Dus wij zullen zeggen, na je weken of morgen met je weer even naar Handem zien. Want het wordt starig en spannender hier. Dan wil ik nou dadelijk het woord weer aan Nienke, Ingrid en Albert. Met begeleiding van Jan Kuipers.
Wij wil graag een slokje, we bestellen soms een brochtje. En zist bij jelle ogen, dan just weer net op het klokje. Als gitter loert het jongen, bij een bierke of een jongen. En zit er in noord, dan was altijd goed opvangen. Als ze neemt, dat bedoel, dat bedaan. Het is daar weer voor een waar. Krijgt alles voor een waar, daar drinken wij nog. En had er eens goed verzen, dan is overal te lezen. De ijsbaan is weer riepen, ja, dan moet je hem zeker wezen. Vrijwilligers moet er komen, de sneeuw moet weer oprommen. Maar jonen op het ijs, och ja, dan bist al gauw verklommen. Elke neem, dat bedoel, dat bedaan. Is daar weer voor een waar. Krijgt alles voor een waar, daar drinken wij nog. Ik hoef haar wat te zeggen, ze kunnen net wat lezen. Voor haar en haar kunt eer, ja, ze mij beslissen. Mij hart en mij wordt sketten, mij beschroet en mij vetten. Het had een heel kanaal, ja, mij die dag in kwatten met haar. Elke neer, dat bedoel, dat bedaan. Is daar weer voor een waar. Krijgt alles voor een waar, daar drinken wij nog. Elke neer, dat bedoel, dat bedaan. Is daar weer voor een waar.